Wake me up in San Francisco. We'll preach to the choir before dawn. In Amerika begin je je dag maar op één manier en dat is met een flinke bak koffie. We zijn vanochtend extra vroeg opgestaan, want vandaag is de dag voor de grote dag. De dag dat Phil Schiller in het gebouw hier naast ons zijn keynote speech geeft. Maar er is op deze dag voor die dag nog genoeg te doen voor ons. En wat doe je dan op zo'n eerste dag? Je begint natuurlijk met het ophalen van je media badge. Daar is die, met keynote toegang. Ik doe hem even om. En wat ga je dan doen? Dan begint het grote wachten, net zoals al deze andere journalisten en attendees. Wachten op wat komen gaat en op de keynote van morgen natuurlijk. Is this your first MacWorld or are you regular attendees? It's my first MacWorld. He's been here before. Last year, I think. And then I'm sure you have an opinion about Apple's decision to pull out of MacWorld next year. What are your thoughts on that? Yeah, I'm a little disappointed, but I've talked to some of the people I know that work for Apple, and they said they never had a great relationship with the company that runs this conference. So I guess that's why they pulled out. My first reaction was, are you kidding me? Are you expletive kidding me? Really? The first time I get to go, and it's the last, sort of real MacWorld Expo. How can Apple not come to MacWorld Expo? I don't even understand how that would work. I'm actually very unhappy about it because I believe they did the same thing in Boston, and it wasn't long before that MacWorld stopped happening, and I would hate for that to happen here. Do you think that MacWorld can continue without Apple? It'd be pretty tough given all the conference workshops and things that are sponsored by Apple. Without Apple being present, it's going to be pretty hard. So I think it's a good show in any case. Whether it will exist in this form or will change, obviously that is up to the organizers after Apple has pulled out, obviously. And who knows whether this is the last decision. I mean, You never know. Now about the keynote tomorrow, the big kickoff of MacWorld. Is there anything in particular that you're hoping for? less queues because Steve doesn't show up. I mean, it would be great to see some sort of awesome new product like iPhone, but I don't really expect to see something quite that dramatic. At the keynote, I'm concerned that it might be the kind of keynote that just up-revs all the new laptops, all the same old laptops, and no particularly exciting product announcements. But I would really love to see something like a netbook or other new product. Yeah, I'm hoping in the keynote they talk about some of the new product line, some of the new phone that they're talking about releasing. Mm-hmm. So it's just going to be interesting to see what they release. But there's not something that you're particularly hoping for because you need it, a netbook or an iPhone Nano or something like that? No, just kind of looking. Okay. Well, enjoy the show. Thank you very much. Je zou het nu nog niet zeggen, maar dit is straks het epicentrum van MacWorld 2009, de perskamer. Waar wij worden verwend met eten, drinken en gratis internet. Als je het dan toch over de pers hebt, in de San Francisco Chronicle stond vandaag al een artikeltje over het, de neergang in de beurzen. De CES en MacWorld allebei genoemd. Daar gaan allerlei rumors ook over. Daar gaan we het even niet over hebben. Waar we het wel over gaan hebben zijn de rumors over wat er morgen gelanceerd gaat worden door Apple, door zijn tweede man Phil Schiller. Open deur is natuurlijk de 17-inch MacBook Pro. De Mac Mini is uit het as herrezen en zo ook komt er een nieuwe iMac. iLife en iWork 09 staan op de lijst met ook iets rondom webservices en een cloud. Snow Leopard is zelfs al aangekondigd dat daar meer over verteld gaat worden. En de wat vage geruchten zijn een nieuwe iPhone, een iPhone Nano, een nieuwe cinema displays en een home media center, een soort time capsule met iTunes bibliotheek. En ook een, de eeuwige en altijd terugkerende netbook rumor. Inderdaad, geruchten zijn er genoeg. Maar één ding is zeker, het is misschien een open deur, maar morgen gaan er nieuwe producten van Apple uitkomen. Nou, hoe weten we dat nou zo zeker? Hier boven mij zie je een banner en elders op het expo-terrein zijn die ook al gesignaleerd. Nu nog met grote witte lakens, maar daarachter hangen al de posters van de producten die wij morgen voor het eerst zullen gaan zien. En geloof het of niet, maar als je even met me meeloopt, de eerste mensen staan nu dus al in de rij te wachten. Ik ga eens even vragen. Hi, how are you? Good. I could be wrong, but it's still 22 hours until the keynote. Are you seriously already waiting in line? Yeah,
started in line at 6:30. You do know that Steve Jobs won't be there this year, right? It's going to be Phil Schiller. Is it worth it to wait this long for Phil instead of Steve? Yeah, because this is the last keynote that Apple will be doing here. All the other keynotes, only press will be able to go to. So, yeah, that's it. Now, there are a lot of rumors going around. What's going to happen tomorrow? What are your expectations? I expect Apple to do something with iWork going to cloud. Also, there's been some iPhone Nano rumors along with new Mac Minis. I kind of hope they bring a tablet because currently they only have the mod book, but they always do the right thing. So, they know what we want. Zoals je aan de apparatuur hier achter mij kunt zien, is het opnemen van de keynote geen sinecure. Helaas wordt dit door Apple alleen niet ingezet voor een live stream. Maar niet getreurd, er is altijd nog one more thing. Wij zitten namelijk in de zaal en doen live verslag op omtlive.nl. Heb je nou geen internet morgen bij de hand? Dan is er ook nog een oplossing. Abonneer je dan op onze sms-service, helemaal gratis. SMS daarvoor OMT aan naar 1008 en ook dan krijg je de laatste nieuwtjes op je mobiele telefoon. Morgen zijn we bij je terug met een uitzending vol met, als het goed is, nieuwe Apple producten en gadgets. Stay tuned.